Piet Fortuyn. Piet Fortuyn werkt al jaren bij het vakbond CNV. Eerst in Friesland en zo'n 2010 in het landelijk bestuur van het CNV Vakmeisen. Verder is er fractievoorzitter van het CDA in Smellingenloon. Een man die de provincie heel goed kent. Hij weet correct waar het investeringsnodig binnen van naar je baan. Zo weet je nog van waar gelegenheid die de gauw is. En dat is in de infrastructuur, dat is in de bouw, dat is in kabels in de grond, de telecommunicatie. Zorg je voor ontsluiting, rotondes, verdubbeling van wegen. Zorg je ervoor dat bouwproject nog reinkomen. De bouw is op dit moment denk ik de belangrijkste stimulans voor de gelegenheid. Investeren in de bouw is net alleen investeren in wegen, kabels en rotondes. Ook innovatie staat hoog op het verlanglistje van Fortuyn. Je maar zonnepanelen op daken zetten, investeer maar in de isolatie van huizen. Jouw een regeling dat ondernemers zeggen van ik ga 1000 meter op het dak leegsteken, zet er maar panelen op. Dan investeer ik in de toekomst, dan snijdt het meestal aan twee kanten. Dat levert direct werk op in de bouw en dat zorgt voor minder energiegebruik. Nou, als je dan haast best echt om te investeren. Maar de vakbondsbestuurder zocht ook een gevaar. Er moet net te lang nijtocht worden. De politiek had er zo nou en dan een handje van om te volle en te lang te praten. Wat ze net doen is wat we doen bij het Waardfonds. De hele wereld erover praten, iedereen mij beslissen en iedereen mij delen. En dat betekent een heel miljoen daarheen, 2 ton in een onderzoek, 2 ton in een lidsprojectje. En dan alle 30 gemeenten in Friesland op mij delen, aan alle maatschappelijke instanties binnen op mij delen. En dan bloot er van die 300 miljoen helemaal niks doorheen. Fortuyn zocht de 300 miljoen die het aan zijn beschikbaar komt als een prachtige kans om de economie weer een trouw in de goede richting te gaan. Wat mij betreft is 300 miljoen het begin. En laten we deze 300 miljoen nou eens investeren in pakken bij 2-3 jaar. Dan kunnen we zien waar we staan. En als het blijkt dat het een succes is, nou dan zoek ze van jongens, smiet er nog eens 300 miljoen het zien aan. Op dit moment is de provincie skatrijk. Dus al je yield wat van de meesten in Friesland is het een succes, dan zou ik zeggen, dan moeten we er een tweede traap achter ons zetten.